Hallo, ik ben Margot. Ik ben 35 jaar. Ik speel muziek met mijn ogen met muziekprogramma iHeart. Ik heb cerebrale parese, CP, genoemd, wat een bewegingsstoornis is die bij de geboorte al aanwezig is en niet meer genezen kan worden door zuurstofgebrek bij mijn geboorte. Ik communiceer met mijn ogen. Ik heb een computer met oogsturing. Mijn computer heet Toby. Onder Toby zit 2 camera's ingebouwd. Camera's zien mijn ogen bewegen op het scherm. Zo weet Toby wat ik wil. Ik kan met mijn Toby alles zeggen. Ik leer een liedje eerst door mee te spelen met de pijltjes in iHarp en door memory te doen in iHarp. Ik speel alle liedjes uiteindelijk uit mijn hoofd. Ik wilde mijn hele leven al muziek spelen, alleen dat kon nooit. Tot muziekprogramma iHarp in mijn leven kwam 4 jaar geleden. Ik ben via Ruud aan iHarp gekomen. Ruud heeft een stichting muziek voor gehandicapte mensen. Zo heb ik mijn muziekleraar Zacharias Famvakousis leren kennen. Zacharias woont in Griekenland. Ik krijg elke vrijdagochtend online muziekles van Zacharias. Dat vind ik heel erg leuk. So Marco, how's everything? How did it go? I see you have studied, you tell me that you have studied the canon in D for cello and piano last week. Shall we start then with the canon? Yes? Okay, let's go. My name is Zacharias Famvakousis. So iHarp is a software that allows people with motor disabilities play music through eye or head movements. And is Margot, is he a special student? Margot is the hardest worker I have met as a student. The amount of hours Margot dedicates to learning music is, I admire that. Zacharias heeft een vriend. Zij speelde altijd muziek. Toen kreeg die vriend een heel erg ongeluk, waardoor hij nooit meer muziek kon spelen. Daardoor heeft Zacharias iHarp uitgevonden. If I was studying that hard, when I was learning the accordion, today I would be a very accomplished accordionist also, So, yes, she's very special for sure. She's one of the students that shows the path for future students to follow. Ik vind iHarp zo leuk. Daar heb ik niemand nodig om mij te helpen. Ik kan alles lekker zelf doen. Daar hou ik van. Ik voel me niet gehandicapt. Alleen als mijn rolstoel of mijn Toby stuk is, dan voel ik pas mijn handicapt. Mijn droom is
dat ik vaker kan optreden met andere mensen die ook muziek spelen in Nederland. Ik vind het belangrijk dat mensen mij zien wie ik ben en niet mijn handicap.